vrouw barst in tranen uit bij 2 jaar strafeis in drugzaak. Mariska S. kon haar tranen niet bedwingen op de rechtszitting maandag toen ze hoorde dat officier van justitie, Shanta Mahadeo, 2 jaar celstraf onder aftrek van de tijd in voorarrest doorgebracht, een geldboete van 5000 Surinaamse dollar of een hechtenis van 5 maanden, tegen haar eiste. De verdachte verklaarde dat ze niets van de drugs afwist en haar lesje heeft geleerd. Ze heeft op 8 februari van dit jaar de wet op verdovende middelen overtreden, Mariska S. heeft gepoogd om 5670 gram cocaïne in 19 pakketten gewikkeld te smokkelen naar Nederland. Bij de scancontrole viel zij door de mand. De drugs werd in de pakketten tussen haar kledingstukken gevonden. Ze gaf aan dat ze de pakketten van een zekere Pieter had gehad en hij had tevens haar ticket betaald. Ze wist niet dat het om drugs ging. Advocaat Robbie Dens, die Mariska S. juridisch bijstaat, voerde aan dat de strafmaat gebaseerd moet zijn op de netto hoeveelheid drugs die gevonden wordt, helaas. In Suriname zijn we niet zo ver hiermee en wordt steeds uitgegaan van het bruto gewicht. Hiermee dient er rekening gehouden te worden, want de hoeveelheid drugs heeft invloed op de strafmaat. Hierdoor ligt de strafmaat veel hoger, meent Dens. Volgens de raadsman is de eis van de openbare aanklager aan de hoge kant. Hij deed het verzoek aan kantonrechter Maureen Dayala om niet mee te gaan met de eis van de officier. Dens voerde aan dat zijn cliënt de waarheid heeft verteld. Pieter bestaat in het echt en de ticket kwam daadwerkelijk uit Nederland. Mariska had geen argwaan, want ze vertrouwde Pieter. Op 17 juni zal er vonnis geveld worden in deze drugzaak.